kleindochter, dat idee hadden we al. Werd je weer zien? Ja. Ja? Goedemorgen. Morgen. Bas van der Zwaan. Ja. Hi. Ik ben Bas. Pip. Pip! Oh, leuke naam. Pip. En wie heet hij? Daddy. Teddy? Ja. Oké. Hey, en je zoet samen op de kwad. Ja. Waar kwam je vanaf? Voor het huis, we waren het huis kijken. Ah, het huiend kijken. We hadden het huis gewenderd. Ja, dat is nou de tijd, hè. En moet voor nog even varen. Dat moet gewoon druig weren. Ja. En wanneer gaat je het binnenhalen? Samstig. Oké. Pip, help zich opa een beetje. Ja. Ja, echt hoor. Als Ja. dadelijk het huis binnengehaald moet weer ook. Dus ik Ja. ben eigenlijk een soort van hobbyboer kleindochter. Ja. Heb je altijd geboerd? Nee. Nee? Nee, ik heb hier de damherten lopen en de kippen. En onder heb ik de damherten lopen. Voor de hobby, hè. Hoeveel heb je er? 24 nog. Ik had er maar 60. En ja, ben ik met doetjesvee bij te oud, hè. En daar ook een hertenvark gehad, ja. Ja, Maar heb je er veel werk mee met damherten? nee, eigenlijk niks. Vorige tijdje geleden een hondrater geweest. En daar had hij mij 2 kapot gemaakt. Of kapot gemaakt, nee, met die dieren zijn zo'n stress. Lopen tellen draaien. Ja, dan gaan ze een lijn kapot. En een hond? Ja, ook zo'n klein hondje. En die leep los. Dat liep los. Ja. En wie geet Pip? Wie geet Teddy met de damherten? Nee, dat kunt er niet op die. Nee? Nee. Ja. Volgens mij is Teddy wel een brave, of niet? Jo. Ja. Is Teddy van dich of van opa? Nee, even Van mij. Ja? Ja. En wie al dus Teddy? In augustus een jaar. Oké. Oh, dit is een beetje aan het puberen, denk ik. Ja. Hey Pep, wat is dit voor school? Ja, ik zit op het Sofianen. Oké. Had nu de proefweek achter de rug. En we het met hopen dat het geslaagd is. Oh, dat weet ze nog niet. Nee. Nee. We moeten nog een paar punten terugkrijgen. En hoe is zij ze ervoor? Goed. Ja? Maakt ze zich zorgen? Nee? Dat hopen we. Hey, en als we nou dadelijk geslaagszus zien, hè? Ja? Want er zit in het laatste jaar, hè? Nee. Niet? Ik ga nu naar het reden. Oh. Wie al best ik dan? 14. Man, doe liek ze de beste. Kijk, hé. Dat is goed als ik. Je bent ook gewoon klein. Ja, ik ben ook gewoon klein. Oké. Wat voor richting duis je? Ik ga gewoon economie doen. Hé, dat is een slimme meid. Ja. En waarom economie, Pip? Ja, ik ben wel goed aan rekenen. Maar dan zie je bijvoorbeeld ook andere dingen. Maar economie is natuurlijk ook het met het zakenleven, bedrijfsomgeving en zo. Maar Ja. dat lijkt toch wel interessant? Aha. Dus al de belastingaangiftes voor. Nee? Nee. Ja. Maar het bevalt toch goed op school? Ja. Wie is het op het Sofianen met de mobiele telefoons en zo? Zien ze door streng? Ja, thuis of in de kluis. Thuis of in de kluis? Oké. Dus die moet de hele dag in de kluis blijven? Ja, behalve met pauzes, maar onder de laatste uren wel. Oké. Vindt ze ervan? Nee, even serieus. Laat ik zo zeggen. Kent ze de hele dag op school zonder telefoon, behalve in de pauzes? Ja. Dus het kan wel. Ja. Wat is het beste aan niet op de telefoon kennen op school? Dat ze bijvoorbeeld over andere dingen met elkaar, Ja. leerlingen, prots, dan
In plaats van dat iedereen... Dus dat klopt wel. Ja. Oké. En het mensleuke? Dat ze niet even op Snap kennen en zo. En, Zet ze op Snap, TikTok. Ja. Dus dat komt dan allemaal naar school. Ja. Zit je ook op TikTok? Nee? Nee. Daar kijk ik eigenlijk nooit. Oké. Kijk je ook wel eens naar onderweg? Ja, Ja, dat oké. kijk ik regelmatig. Oh, gelukkig. Ja. Gelukkig. Nou moet je zeker kijken, want dan zit je er dadelijk zelf in. Hè? Heb je zien dat zijn kersen? Ja. Ik huurde van collega Jo Smeets, die had ook kersen, dat ze dit jaar klein, Heel klein. maar wel gaaf zien. Kom maar kijken. Ja? Want er hangen er nog zat in. Ja. Jammer dat we dat niet gezien hebben, dat ze nog met z'n drieën op de kwad zoeten. Dat ziet er echt zo leuk uit. En Pip maar achterom kijken zo van, komen die achter ons aan? Dan moet voor het recht op de kwart voet varen. Wat bleef? Dan varen voor het recht op de kwart voet. Oh, dat is goed. Ja, nee, de kerst, ja, die beginnen. Oh. Hé? Ja, maar daar ruikt natuurlijk andere hondjes. Oké. Maar dit noemt geen klein. Ja. Oh. Dat denk ik voor zo. Maar die zien toch super... Nee, dat is niet zo. Nee? Moet er normaal dikker zien. Nee. En je kent het zo eten, je hoeft er niet te wijzen en niks. Die zien toch super lekker. Ja, maar ja. Maar de kenner zegt van, ik vind ze niet goed, want ze zien te klein. Hé Frank, kijk wat jij ervan vindt. Oh, meug dat trouwens? Wie? Mogen we een beetje... ja? Zeker. Ja. Hé, maar Pip, heeft jij, zolang als je kent herinneren, ook gespeeld altijd? Ja. Is toch gek? Oeh! Want dit is toch echt een super ruige plek, of niet? Ja. En wie doet best met opa op paard? Ja, af en toe, ik ben vrij, ja, het niet hoef te leren. Ik ga nu wel op vakantie. Ja? Waar naartoe? Ja, ik ga op vakantie. Oh, de Hansvakantie. Ja. Heeft ze een vakantiebaantje? Ja, de frituur, de kriekel. Oké. En dat is in het dorp, waar? En Epe. In Epe. Oh. Dus die best, in no time best heen. En hoe lang duurt ze dat al in de frituur? Een jaar. Een jaar. Ja, want het is best 14. Dus dat mag ze natuurlijk pas met een bepaalde leeftijd. Mag ze dat soort dingen gewoon doen. Hè. Ja. En dan doe ze ook bakken? Nee. Wat doet ze dan? Meestal gewoon, ja, ik dan in het restaurant, dan bedienen. Er zit een restaurant bij? Ja. Oké. En wat vindt ze het leukste aan het werk? Bedienen. Met de mensen praten. Ja? Oké. Dat is een beetje heis. Wie komt dat? Ik ben verkouden geweest. Ah, oké. Want normaal is ze niet zo heis. Nee. Oké. Heeft het nog een bepaalde betekenis? Nee. Nee? Nee. Oh, dat is geen politieke Nee. statement of zo. Tegen de huidige president. Nee, Want nee. volgens mij heb je dat al langer, hè? Ja, dat is al langer. Hé, maar wie lang woont je hier al op deze plek? 72. Oud 72. We hebben dat zelf gebouwd. Even kijken. Dat ook. Ja, de ganse blok. Hè. En het woont neven mij. De dochter woont bij mij. Ah, 2 anderen in kap. maar dat is dus niet 10 man die hier langs woont. Jawel. Oh, jawel. Oké.
Oh, maar de werks in het dorp, maar de woens neven open. Ja, dat is nog beter. Ja. Hé, maar als je dan geen boer ziet geweest, wat heb je dan altijd gedaan qua werk? Ik ben timmerman geweest en dan uitvoerder in de bouw. En als hobby heb ik hem leren gehad. Oké. Ik heb schapen gehad. En de laatste 30 jaar heb ik de damherten. Oké. Ja, en de kling. Maar ja, ze zijn allemaal weg. Die hebben ze me uitgehouden nu, een paar weken geleden. Nu is er natuur, hè. Mhm. Helaas. Ja, Maar het bleef een prachtige plek. die is zo'n plek. En wie haalde er ook nog wat aan over?